me está muy contento que nos está mira una regresión. Pero nogmaals, cada víctima está más. Dus, por ejemplo, nos se va a schietincidenten. In 2022 nos tienen 21 schietincidenten. In 2023 nos tienen 8 schietincidenten. Está una regresión. Y steekincidenten está igualmente. Nos tienen 13 steekincidenten. 13 in 2022 y 5 in 2023. Dus dat is een regressie. Die dodelijke aanrijdingen, 13 in 2022 en 9 in 2023. Het is verschrikkelijk. Nog steeds, mensen horen niet te overlijden in het verkeer. No? I atraconang, binti, dus 20 atracos in 2022, i dos in 2023. Dat is een regressie. Daarmee neem in beslag minder verdovende middelen, cocaïne en marihuana. Pero Costa, de toename van auto-inbraken. Dus eigenlijk is een aandachtspunt. Ik daarmee een aandachtspunt grandi daar bijvoorbeeld in jeugd. Juventud. Ja, juventud. Weet je, dan staan meer steeds jonger. Nemen deze kinderen wapens, arma, weet je wel, naar bij zich. De bijskoku arma, weet je. Of steeds jonger komen ze in criminaliteit terecht. Het is een zorg van ons. Pero bastante rato bosta police, rato bosta bira kasi pastor, trato social, so opibia bota bij dielige problemen. So hecho com muita hambre bringa, a sacar arma, a fazer escola com tá final de problema. Mas o problema está na casca, socialmente. Seguro. Moet dat zien que você sério? Não, seguro. Kijk, nós está uma organização para repressie. En nós está houden aan, weet je, nós está paga boet. Pero het probleem aqui está in preventie. Dus na casa, na school, ding zo vriendengroepen. Zo aqui está het probleem está bem aqui, pero interventie, mas está aqui in vroeg stadium. En personen nos mensen tragen hoe te kunnen differente partners para solve het probleem aqui. En het gaat de goede kant op. Nos tragen hoe te kunnen als partners. En nos bijvoorbeeld Akinang, dus deze cifra na Aki, resultaten na positieve Aki, daar resultado of pa bom colaboração com os diferentes partners. Dus ik agradecito também die ATA, AHATA, douane, VDA, weet je, diferentes partners. E também nós estamos investigação de Telegraph UK. O resultado está Aruba está mais seguro país de nos região, dus de região Caribe.